Nog steeds eindig ik met beginnen. Nog steeds eigenwijs en daarom soms alleen. Nog steeds onbegrepen, wou dat ik soms verdween. Kennis is macht, ik wil capabele docenten. Die mijn zoon begrijpen en zijn geschiedenis kennen. Blijkbaar nog steeds vreemde vrienden. We doen nog steeds vreemde dingen. Voor sommige superhelden, voor sommige nog steeds vreemdelingen. Shiny Man is meer een doener dan een denker. In de verte is hij niet te missen. In de nacht is Darkchild actief, omdat hij zich dan vrij voelt. En vliegt hij boven de wolken en waakt over alle kinderen die in de duisternis leven. Mijn volgende held is Neon Cat. Hij laat zich bijna nooit zien aan mensen en is bevriend met alle dieren, vooral katten. Green Wizard maakt de aarde weer groen. In de nacht geeft hij de kleine bloemetjes voeding, zodat ze in de ochtend groter en sterker kunnen ontwaken. Ik kan het niet alleen, al is het mijn droom. Maar gelukkig heb ik jullie tot de dood. Liever verlies ik met jullie dan alleen maar op één. Succes is maar een illusie, tot je het samen beleeft. Want het heeft toch geen zin zonder vriend of vriendin. Liever verlies ik met je dan alleen maar op één. Amy, ik moet zeggen, een fantastische modeshow met prachtige, prachtige kostuums. Neem ons eens mee in dat maakproces. Ga je dan, hoe in het maakproces. Ik vond het heel spannend. En dat liet ik ook de eerste les weten aan de kinderen. Van, ik vind het net zo spannend. En stelde me daar heel kwetsbaar op natuurlijk. En ik vroeg, ja, wie gaat met me mee het podium op? Toen kwam de één vinger, toen kwam de volgende. En toen hadden we een team. Bjotte, wat neem jij hier voor jezelf dan ook uit mee? He, want welke waarden zeg je van, nou, weet je, dit vind ik zelf ook als mens, als muzikant, vind ik belangrijk? Ik vind het heel belangrijk dat alle verschillen er mogen zijn. En alle verschillende talenten, alle gaven die we als mens hebben gekregen, maar ook die de kids hebben gekregen. Ja. Dat er mag zijn, dat daar oog voor is, dat daar ruimte voor is, tijd voor is. En dat niet iedereen aan eenzelfde soort of over een soortzelfde lat hoeft te springen. Ja, je zou ook van vreemde vrienden vrije vrienden kunnen maken, toch? Ja. Weet je toch? Ja. Ja. Vrije vrienden? Vrije vrienden. Vrij. Vogelvrij. Vogelvrije vrienden. Dames en heren, mag ik David applaus voor de vogelvrije vrienden van de onderwijsspecialisten. Piotr Jorgos en Amy, dankjewel. Dankjewel.